de luitenant en de kolonel de mousquetaire d'escadron de P-Bar de Maastricht. En veel ziet op zoek naar het graf van D'Artagnan. En we hebben een brief van Macron die ons de weg heeft gewezen en ons de opdracht heeft gegeven om het D'Artagnan op te gaan graven. En die liggen in Wolde. En dat betekent dat we die kerk moeten afbreken daar. Dat is toch een lelijke kerk. En dan hebben we die Shabbat metgenomen. En als die kerk dan afgebroken is, zetten we daar een schoenhotel. Oppost de gastvrijheid van Maastricht. Dus dat is het plan. Dus als ze met ons helpen, geren, dan word ik met. Ik is er met gewoon naar Wolde. Want ver hebben we de documenten bij ons die bewijzen dat er dus onder de grond ligt, onder de kerk van Wolde. En veel doen er dus alles aan om D'Artagnan te promoten in Maastricht. Maar uiteindelijk hoeven we hem toch weer metnemen naar Parijs. Om hem op de plek terug te brengen boven dank. Als zien we eigenlijk op goed. En die geeft ze documenten tot D'Artagnan onder de kerk ligt. Het bewijs, de brief met stub en al. Van D'Artagnan zelf, 1672, kun je het zien? Met de handtekening van D'Artagnan Charles de Bats. Juiste. Ja. Dat je dat zo maar even openbaar kunt maken. Hè? Dan hebben we ooit nog de brief van Macron om hem op te graven. Monsieur Emmanuel Macron, president van de 11e Republiek, vroeg om dat op te graven. Dat gaan we dus nu doen. En dat is die vandaag zo goed geholpen heeft. We hebben ze gedecoreerd. De Pied de Poel. Voor de Schele Wawel. Pied de Poel door. Van de 11e Republiek. Gestief vandaag van ons uitgereikt. Een zeer exclusief